Hier live vanuit de bus, waar een ontzettend mooi feestje wordt gevierd. Amova jongen, hoe voelt deze promotie voor jou? Deze promotie is prachtig. Dit is gewoon, ja, geen woorden voor. Dit is precies zoals ik het had gewild met mijn jongens en we kunnen het gewoon samen vieren. Ik ben dankbaar. Wat verwacht je zo van het feest? Wat zeg je? Wat verwacht je zo van het feest? Ja, als je zag hoe wij eigenlijk vertrokken vanuit Leeuwarden, als dat het al was, dan heb ik hele hoge verwachtingen voor zometeen. Heel goed. Heb je al een paar drankjes op of niet? Ja, ik doe het rustig aan. Ik doe het rustig aan en ik doe het vooral ook veilig. Thijs Jansen komt naar het toilet. Thijs Jansen, wat heb jij op het toilet gedaan, jongen? Even moeten plassen, er zit te veel in. Heel goed, jongen. Had je 2 handen nodig of eentje? 2 natuurlijk. Kian Visser met het schild. Vissertje. Vissertje. Ja. Hoe voelt dit voor jou, jongen, als echte Leeuwarden? Ja, mooi gevoel. Alleen ja, dit seizoen maken we er einde van. Maar ik heb zo'n mooi seizoen gehad met deze jongens. Promoveren naar de Eredivisie. Ik hoop dat Cambuur gewoon het goed blijft doen. En we gaan volgen zitten! Kom maar! We gaan even naar voren aan, kom maar. Bram Marsman. Hebben we nog bier? Bram Marsman. Ja. Hebben we nog bier? Hebben we nog bier? Jongens, we hebben hier de nachtburgemeester. De man die alles beslist in de stad. Die eigenlijk in het veld vaak een bijrol heeft. Maar de hoofdrol heeft in de stad. Hoe zie je deze avond voor je, jongen? Nou ja, ik zei eerste, tweede helft en derde helft altijd erin. Dat is wel knap. Maar, ja, ongelooflijk. Dat is waar. Wacht, ik wil de echte burgemeester, nachtburgemeester, echt even laten zien. Ja, wacht even. Dan gaan we naar links. Naar Bram Marsman. Bram Marsman, wat gaat er vanavond gebeuren, jongen? Vanavond gaan we lekker de stad in. En dan, ik heb altijd de sleutel bij me van de kroeg. Ja. Dus ik kan altijd afsluiten, dus we kunnen het zo laat maken als wat we willen. En welke kroeg wordt het? Ik heb van 3 sleutels de kroeg. Dat is Ja. de oude stoep, de brouwerij en van Nachtwacht. En we gaan naar de oude stoep, we gaan naar de oude stoep. Oude stoep. Nou jongens, dit zijn de nachtburgemeesters van Leeuwarden. Ik ben ontzettend blij met ze. Remco Balk heeft dan vandaag niet gespeeld, maar wel weer een hele belangrijke bijdrage gehad. Dankjewel. Rick Rijnsma. Je hebt maar 2 jaar nodig om te promoveren. Hoe voelt dat? Geweldig. Geweldig. Uniek. Uniek, hè? Ja, uniek. Mooi. En wat zijn jouw verwachtingen volgend jaar in de Eredivisie? Minimaal handhaven en de rest dat spreken we niet uit, maar dat zien we later. Ik ken jou inmiddels een beetje. Jij doet niet graag een drankje. Maar ga je vanavond wel een drankje doen? Ja, misschien met jou. En Edwin de Graaf houdt ook niet van een drankje. Mijn co-collega moet ik zeggen. Ja. Die houdt ook niet van een drankje. En Kieftenbelt volgens mij ook niet echt. Maar ik denk dat we wel staf wel een klein drankje gaan doen. Ja. En ik denk jij ook. Ja, zeker weten. Geniet ervan. En succes met alles wat je gaat doen hè, vanavond. Jij ook, vriend. Michael Kieftenbelt. Daar is hij. Michael Kieftenbelt. Vorig jaar nog speler. Nu trainer. Als speler lukte het hem niet promotie. Maar nu als trainer wel. Geweldige toevoeging aan onze staf. Kieft jongen, hoe ver deze avond? Deze avond tot nu toe. Ja. Heel gezellig. Ja, mooi Heel hè? gezellig. Ja, echt wel. Dit past echt bij jou hè, dit? Ja, hier ben ik wel goed in. Dat klopt. Ja, zeker. Home game. Kieft is een, en voor de kamer, Kieft is een ontzettend liefhebber. En niet alleen van drankje, maar ook van feestje en voetbal. En Kieft, ik wil jou ontzettend veel plezier wensen. Moet je morgen nog naar de KNVB toe? Ik heb morgen cursus in Zeist. En ik kreeg al een appje van mijn docent, dus ze weet dat we gepromoveerd zijn. Dus ik hoop dat ze een beetje lief voor me is morgen. Maar je moet wel komen morgen. Ja, zeker. Ja, Heel goed. Nou, hopen dat je vanavond ook nog komt. Edwin de Graaf. Edwin de Graaf. Edwin komt vanavond niet. Vorig jaar in de Emiraten. Daar zat hij eerlijk gezegd voor het geld. Dit jaar bij Cambuur aan de staf. Persoonlijk is Edwin een van mijn favorieten. Geweldige trainer en geweldig mens. Edwin, hoe ervaar jij deze avond? Schitterend. Mooi hè? Mooi. Ben je al eerder gepromoveerd? Als speler wel, als trainer niet. Ja, dat is geweldig. Ja, jongens, ik geniet hier ontzettend van. Ik ga even naar de hoofdtrainer toe. Want ja, die is al een keer of 4 gepromoveerd. Ik trouwens ook 3 keer, maar dat doet er niet toe. Nou jongens, bedankt. Oh, Greg, we hebben Greg ook nog hè. Greg, de meest geile videoanalist van Hongarije en Nederland. Hoe ervaar jij deze avond, kameraad? Uniek. Ja, met jou te werken is uniek, jongen.
Dat snap ik, ja. Heb je ooit met zo'n goede speler mogen werken? Ja, Remco Bak. Ja, daar heb je gelijk in. Hey, performance coach, legend, Leeuwarder. Ook een Leeuwarder, hè, mogen we niet vergeten. Leeuwarden, hart en nieren. Hoe ervaar je deze avond, kameraad? Ja, het is een geweldige avond. Dat je gewoon als Leeuwarden jongen gewoon naar de Eredivisie kan, is gewoon geweldig. Mooi, hè? En wat vond jij van de data vanavond? Dat heb ik nog niet gezien, maar Femke en Bas misschien wel. Ja? Alleen die laat ik even schieten vanavond, denk ik. Ja, precies. Die past vanavond even. Het gaat erom, heb ik geleerd van een echt een goede speler. Het gaat erom, balletje naar de goede kleur spelen. Heel goed. Data moet niet leidend zijn. Ik kijk maar even op de camera. Data moet niet leidend zijn, maar moet ondersteunend zijn. Dankjewel. Trainer. Ja. Mijn favoriete trainer. Trainer en ik zijn al nog maar 3 keer gepromoveerd. Trainer, hoe vaak ben je zelf gepromoveerd? 4 keer. Eigenlijk 5 keer. Ja. Ik denk dat trainer een persoonlijk standbeeldje voor het stadion krijgt. Dus dat is hem van harte gegund. We gaan nog even naar de materiaalman toe, want die is altijd ondergeschikt, maar zeer belangrijk. Hier is hij, hoor. Hier is hij, Paul Jansen. Meneer Diemers. Voor mij Paul Jansen. Ik wil even eigenlijk heel veel respect richting jou tonen wat je dit seizoen allemaal voor ons hebt gedaan. Hè? Altijd het ook wel eens klote werk voor ons hebt gedaan, maar altijd met volle inzet. Je weet hoeveel ik van jou hou. Hoe ervaar jij deze avond? Nou, deze avond is werelds voor mij. Dit is voor mij de 2e keer. Maar wel de eerste keer mee met de bus terug. Ja, dat mag voor mij wel vaker gebeuren, hoor. Je had van de eerste keer spijt, hè, dat je niet mee was gegaan met de bus, hè? Ja, ik had zeker spijt, maar ik wou de auto veilig af thuis brengen, maar ik heb het nu ook in veilig aangebracht. Paul Jansen is de enige trouwens met een Cambuurbus met zijn naam erop. Dus dat zegt wat over de status die hij binnen deze club heeft. We zijn ontzettend blij met Paul. Dus Paul, heel veel credits naar jou, vriend. En je weet, ik ben trots op je. Jot van der Zanden, Radio van der Zanden. Mag ik jou eens spreken? Wat is los? Radio van der Zanden, we hebben eigenlijk 1 heel belangrijke vraag voor jou. Nou. Hoe laat moet jij morgen de trein nemen naar Schiphol? In principe 6:16:07. 6:16:07. En doe jij dat nuchter of doe je dat met wat alcohol op? Hoe laat is het op dit moment? Op dit moment is het 1,5 uur, weet je dat? 1 uur. Ja, Het is 1 uur. Dan niet nuchter. Oké, keurig. Nee, dus ik ga Kijk jij uit naar die dagen op Bonaire? Ja, het is gewoon interlandperiode, dus hard werken, 5 dagen. Alles doen voor mijn land. En volle bak trainen. En, hoe voelde het jouw eerste promotie? Ja, smaakt naar meer. Smaakt naar meer, dat is niet genoeg dit. Nee, maar jij bent volgend jaar actief voor het eerst in de Eredivisie. Wat verwacht je daar zelf van? Ja, ik weet niet. Je kijkt wel eens op tv, maar ja, ik ben natuurlijk international en dat is dan weer een tandje daarboven. Dus ja, voor mij is het een mooi meegenomen in mijn carrière, maar het is natuurlijk niet het hoogst haalbaar als je kijkt naar internationaal voetbal. Heel mooi. Ik wil je eigenlijk bedanken voor dit seizoen. Je hebt natuurlijk tot nu toe een hele belangrijke bijdrage aan ons geleverd, zeker als ervaren speler. 30 jaar. En ja, het klinkt wat oud, maar we zijn ontzettend dankbaar dat jij bij ons bent gekomen. Niet alleen op het veld, maar ook buiten het veld. Hoeveel jij hebt kunnen lullen in een jaar, dat is ongekend. Dus we willen je daarvoor enorm bedanken en heel veel succes wensen bij Bonaire. En zorg dat je daar op 6 ook de beste bent. Graag gedaan. Geen enkele dank. Alsjeblieft. Nicky Soeren, jongens, tweede aanvoerder, Andor Faber. Maar afgelopen weken eerste aanvoerder geweest. Geweldig ontwikkeld. Dus we zijn heel erg blij met Nicky. Nicky, hoe ervaar jij deze avond? Jij hebt natuurlijk niet gespeeld. Je hebt wel al een paar alcoholische versnaperingen gehad. Hoe voelt dat? Ja, lekker man, lekker man. Ik heb van jullie genoten vanavond. Heel eerlijk, Jort van der Zanden, alle lange ballen, heeft hij gewoon vastgehouden. Wat drink jij zoal deze avond? Alles. Champagne, cola Berenburg, alles wat jij wilt, Diemers. Alles vanavond. En is dit een beetje wat je ervan verwacht uit zo'n promotie? Ja, het pakt mooier uit dan dat het van tevoren was gezegd, maar we genieten er maximaal van. Had jij ook voor de wedstrijd al wat alcoholische versnaperingen op? Ja, toevallig was ik al om 3 uur bij Balk thuis, dus dan weet je hoe laat het is, toch? Ja, precies. Balk is een beetje de nachtburgemeester van Leeuwarden, hè? Ja, ook wel de duivel genoemd. Bla, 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 bla. Mooi gezegd, maat. Ik wil even mijn woord richting jou. Je bent natuurlijk mijn tweede captain. En wanneer ik er niet ben, vervang je mij op een geweldige manier. Je weet dat ik je een geweldige speler en persoon vind. En ik hoop dat je ontzettend geniet van deze avond, vriend. Jij ook, maatje. Ik hou van jou, jongen. Dankjewel, ik hou van je, jongen.
Kian Visser heeft al een drankje te vullen op, dus laten we die even gaan. Jongens, ik wil jullie bedanken, Omroep Friesland, voor deze prachtige uitzending, live uitzending vanuit de spelersbus van SC Cambuur. Een fijne avond.